Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Charlotte van Erino en in dit journaal brengen wij het nieuws in het Nederlands. In deze aflevering onder andere een reportage over de rondleiding bij de NOS TV. We beginnen onze uitzending met de opnames voor de serie Smeris. NOS TV is in contact gekomen met creatief producent Felix van Gisbergen en de serviceproducent Michel Drenthe van de Hollandse serie Smeris die kort geleden opnames hield op Bonaire. Nou, wij hebben ooit de serie Smeris bedacht bij Pupkin. Samen met Jeroen van Koningsbrugge en Dennis van der Ven en Pieter Kuipers. En dit is nu het 5e seizoen en toen wilden we eigenlijk iets heel speciaals gaan doen. Want we hadden maar 3 afleveringen, normaal zijn het er 10. Toen dachten we, nou wat kunnen we doen? En toen kwam eigenlijk het idee van waarom gaan we niet op Bonaire draaien? Want het is een deel van Nederland, heel weinig mensen weten er eigenlijk iets van. Dus laten we eens gaan onderzoeken of dat kan. En toen hebben we het vliegtuig gepakt, zijn we hierheen gevlogen. Hebben we met Michel Drenthe, onze lokale fixer, die alles voor ons regelt hier, onderzocht van is het mogelijk om zo'n hele filmploeg voor 8 dagen naar Bonaire over te brengen en om daar een hele aflevering te draaien. Ik ben niet de hele periode erbij geweest, want ik moet natuurlijk in Amsterdam veel dingen doen, maar ik ben hier nu een weekje. En ik hoor alleen maar positieve geluiden van alles en iedereen. En ik was een paar dagen op de set en je merkt gewoon dat iedereen is vrolijk. Alles lukt, we draaien alles. De lokale bevolking is heel behulpzaam om ons te helpen met het draaien op locaties. En de mediaschool die heeft dus meegewerkt als in dat ze studenten die hier op de set aan het werk zijn. Dus ja, het is echt, het gaat veel beter dan we hadden durven hopen. Voor heel veel is het natuurlijk een nieuwe ervaring op zo'n grote, relatief professionele filmset te werken. En volgens mij doen ze het allemaal heel goed. En ik hoor van iedereen uit de Nederlandse crew heel enthousiaste verhalen over de lokale assistenten en de opnameleider. Dus volgens mij is het heel goed bevallen. We maken dit voor NPO 3, dus voor BNN-Vara. En het is nog niet 100% zeker, maar nu staat het gepland voor half november, de uitzending. En de aflevering op Bonaire is de 2e aflevering van de 3. En, dus ik vermoed ergens eind november komt hij op tv. Maar het kan ook zomaar zijn dat het nog naar achter wordt geschoven door de NPO, maar dat weten we nu nog niet. Nou, het was heel lang de vraag of er überhaupt een 5e seizoen zou komen. De serie is heel succesvol geweest. Alleen vaak is het bij een 4e seizoen of 5e seizoen dat het wel eindigt. Alleen we wilden zo graag het 5e seizoen maken om het gewoon mooi af te sluiten. En toen zei de NPO oké, dan mogen jullie een 3-luik maken. En bijna een soort van film in 3 delen, bij wijze van spreken. En dan hebben we extra budget geregeld, zodat we het net iets groter kunnen aanpakken dan we normaal doen. En daardoor konden we ook veroorloven om 1 aflevering naar Bonaire te gaan. Dus het is echt het afsluitende 3-luik. We hadden liever ook 10 gemaakt, maar 3 was het slot. En misschien is het ook wel mooi, zo in 3 afleveringen krachtig de serie eindigen. Ik ben de zogenaamde service producer. En een service producer, dat is degene die eigenlijk de infrastructuur creëert voor een filmcrew. Dus men heeft het plan opgevat om op Bonaire te draaien. Dan zoeken ze altijd naar, is er iemand in de buurt die veel van film weet? Nou, uiteindelijk kwamen ze dan bij mij terecht op Curaçao. En ze hebben mij gevraagd om op Bonaire te onderzoeken of het haalbaar is om hier 50 minuten, 8 filmdagen te draaien voor de serie. En wat vooral belangrijk is in dit geval is dat het gaat om een politieserie. Dus dan heb je ook een politieuniform nodig, maar ook wapens. En we hebben een politieauto nodig. Dus we hebben gefilmd op de luchthaven, bij Cargill. Dus op die manier probeer ik dus met de mensen te praten om te kijken van in hoeverre zij ons gastvrijheid willen verlenen. In hoeverre zij ons kunnen helpen om datgene wat in het script staat ook te verfilmen. Het ging niet zonder slag of stoot. Het begin was heel erg moeilijk. Ja, heeft ook een beetje met vertrouwen te maken. Mensen denken toch allemaal, ik ben nu eenmaal een Macamba Preto. En dan denken ze, ik noem mezelf een Judy Corsau Nobel. Maar mensen willen ze kijken de kat uit de boom. En, maar eenmaal toen het ijs gebroken was, ging het steeds beter en beter. En we proberen ook natuurlijk, en vooral omdat het voor het eerst is, sinds lange tijd weer zo'n grote productie op Bonaire. Belangrijk is dat je elke dag probeert te verbeteren in wat je doet. En je zag gewoon dat de crew steeds meer, olie in de radar kreeg. En dat ging elke dag steeds soepeler eigenlijk. In het verhaal in het verhaal gaat het om een kunstroof. En het spoor leidt naar Bonaire. Daar worden zij gekoppeld aan de Bonaireaanse politieagenten Winnie. En samen proberen zij de zaak op te lossen. We gaan straks filmen in een paar huizen. Iedereen is even gastvrij en ook komt binnen en wat blij.
Wat natuurlijk ook hielp was dat 2 dagen geleden was er een groot artikel in de krant. De gezaghebber heeft onze set bezocht, die natuurlijk heel belangrijk, want we hebben bijvoorbeeld wapens en dan moeten de vergunningen worden afgegeven. Zo net kwam de meneer van de douane binnen met die wapens. Er moeten allemaal vergunningen worden aangevraagd. Echt enorme medewerking. Nou, we hebben inderdaad jongeren gebruikt. Laat ik zeggen, niet gebruikt, we zijn gewoon collega's. Die krijgen ook net als alle anderen gewoon betaald. Dus het is nu een enorme kans voor de Bonaireaan aan zich om te zien van zo'n grote productie. Het betekent straks namelijk dat je 50 minuten Bonaire op de Nederlandse televisie hebt. Jongeren van de mbo-opleiding hielpen mee tijdens de opnames van de Hollandse aflevering Smeris. NOS-TV heeft het volgende. It's going really well. Yeah, it's a lot of exciting moments, of course. And working with a professional crew like this is a really awesome opportunity, actually. I don't really have a lot of experience in media and all that, but it's going well. I'm working currently in the art department, but sometimes overall I help a little bit with everything and everyone. But mostly I'm in the art department. I assist the art director, and we make sure everything that's supposed to be on the scene is on the scene. What they don't want to see, we take it out, or make some props or buy props, put them there, so it can build the moment of the scene. And let's just say my favorite moments were I got to be in one of the shots because they needed more people in the shots as extras. So it was pretty fun working with my crew. We all went in one shot at a villa in Sabadeco, which was really cool because, yeah, it's a big house, really nice view. It's one of my favorite moments in the time here working with them. It was cool seeing myself in the camera, and it was pretty funny. Bad moments or not so good moments were, being in the sun a lot. You had to stand where you're standing so they can keep shooting. And it was really hot and there's a lot of sun. And we are all burnt basically, like barbecued. But for the rest, it's awesome. It's really cool. Nou, ik ben een groot deel van de film een handlanger van, zoals jullie net konden zien, Anto. En we doen verschillende dingen in de film waar ik eigenlijk nu niet over mag hebben. Dat mag in principe nog niet buiten, zeg maar. Het zit gewoon puur in mijn bloed. Ik heb een hele lange tijd geacteerd in dramagroepen en zo en ik vind het superleuk. Ik woon in Nederland al 6 jaar en ik ben even terug op vakantie. En mijn nicht zag een bericht over dat ze mensen nodig hadden voor een film. En ik dacht, ik doe mee. Ze vinden het nog steeds heel prachtig. Daarom kom ik ook wat vaker in het beeld. Daarom ben ik ook gekozen als handlanger van Anto, zoals jullie net konden zien. En ik vind het zelfs geweldig. Dus ik heb niks daaraan toe te voegen trouwens. Het ging zeker goed. Ja, we zijn nu bezig met de laatste stukken van het film hier in Rincon. En het belooft heel erg wat te worden. Dus het is een aanradertje. Ik ben nu aan het studeren voor politieagent. Maar het zou me super leuk lijken om gewoon verder te gaan met acteren. Dus over een paar jaar een dramatische politieagent. FFB en Anything is Possible Soccer Academy Foundation, in samenwerking met Boekie die Pret, hebben zij leuke activiteiten, zoals de voetbalzomerkamp. Jermaine Winster vertelt hoe het de afgelopen week is gegaan. Ja, zover gaat het goed. In de eerste dagen dat ze heel veel energie hadden en weer goed meededen. En de laatste dagen zie je dat de vermoeidheid wel inslaat. En dat is ook natuurlijk logisch, want je traint van 8 tot 12. We hebben veel waterbreak, zorgen dat ze niet te veel in de zon blijven. Dat de jongens eigenlijk wel vervelend vinden, maar wel nodig is. Anders dan dat zijn de jongens aan het genieten en op een leerzame manier eigenlijk aan het leren. Dus de PEC Zwolle kamp is eigenlijk een kamp van een eredivisieteam.
De hoogste niveau van Nederland die eigenlijk weer komt. Net als Sparta Rotterdam dat in december had gedaan. Training te geven, jongens te scouten en een onvergetelijke week achter te laten. Door de coaches die professioneel bij PEC Zwolle terecht zijn. We hebben 4 jongens van 11, 13, 15 en 18 jaar, toen nog 17 jaar gescout. En dat is best wel veel eigenlijk voor Bonaire, dus hij is echt zeer zeker talent. Waar 1 jongen geaccepteerd is en dit is Quincy Hoeven. Milan had meegedaan, jammer genoeg niet gehaald, Milan Blanke. En dan heb je Kaden Messera en Ayrton Cecilia, die heeft 3 maanden gelopen, heeft het net niet gehaald. Dus ik denk dat we zeker een oog op hem moeten houden. Maar wij hebben dus Quincy Hoeven die voor Sparta gaat spelen, tegen Ajax, Feyenoord, PSV zal gaan spelen. We hopen nu door de PEC Zwolle-kamp meer jongens de kans te geven voor die mogelijkheid. Want als je jongens vraagt wie er nou prof wil gaan worden, steekt iedereen zijn hand op of 2 handen op. Dus dat is nu wel het geval, maar dan moet er iemand zijn die de deur opent. En wij van Anything is Possible, met de naam erbij zegt dat we die mogelijkheden willen creëren. Dat zij komen van, hey, weet je wat papa, mama, alles is wel mogelijk. En daar doen we het voor. Dus wij hebben een Facebook page, Anything is Possible, ik weet niet of je het kunnen lezen. Soccer Academy Foundation. Als het te lang is kan je gewoon ATIP zetten, ATIP, zou je hem ook vinden. Of op mijn WhatsApp is het makkelijkste, 7857363. Zal ik het nog een keer zeggen, 7857363. En dan morgen beginnen we met uniforms uitdelen die echt geweldig zijn gebleven. We krijgen een certificaat, eten en nog meer andere prijzen. Dus we komen daar echt met volle handen bij een kamp aan. Wij gaan nu naar de reclame en zijn zo bij je terug. Welkom terug bij het Bonaire Journaal. Speciaal voor de kinderen van Bonaire is Boekje die Pret een boekje vol leuke dingen om te doen tijdens de grote vakantie. Vandaag had NOS TV 21 leerlingen op bezoek voor een rondleiding. Vanwege school hebben we een boekje gekregen, Boekje Pret. En ik ben erin gaan bladeren en ik ben jullie tegengekomen en zodoende heb ik besloten om hier naartoe te komen. Het is natuurlijk leuk voor de kinderen om een rondleiding bij jullie te krijgen. Kinderen van welke scholen hebben we hier vandaag? Wij zijn van Cristo Movarador. Ik denk dat er van Pelikaan zijn, van Rayo di Solo en ja, ik denk meerdere scholen. En hoeveel kinderen zijn er vandaag? Ik denk misschien rond de 20. En hoe is jullie ervaring hier vandaag? Hele leuke ervaring. Natuurlijk heel leuk om achter de schermen te kijken hoe het er allemaal aan toe gaat. En ik denk dat de kindjes en ik zelf ook veel hebben geleerd hier. En is dit uw eerste keer hier? Ja, de eerste keer. Ja, een hele leuke ervaring. En wat zijn jullie volgende plannen hierna? Volgende plannen, we zouden nog gaan duiken, gaan koken, zwemmen, knutselen. Dus ja, hele leuke dingen in Boekje die Pret. Tot nu toe gaat het goed. Het gaat rustig. Vandaag de eerste activiteit en komen nog meer activiteiten. Ik vond het leerzaam en leuk hoe je het een beetje moet regelen om een journaal te maken.
En wat heb je vandaag allemaal geleerd? Hoe de studio's er een beetje uitzien. En hoe het een beetje achter de schermen is. 11, ja, weet ik. Hallo, welkom allemaal bij het journaal van 11 juli, donderdag 2019. De vliegende auto is uitgevonden niet in Nederland, in New York. Hij werkt op energie, lekker spaarzaam voor het milieu. Uitvinder, meneer de uitvinder, wat vindt u ervan? Nou, ik vind het dat het goed bedacht is voor mij. En nog meer? Nee. Oké, dat was het nieuws van vandaag en hopelijk zien we jullie later. Dag. Ik vond het heel leuk en heel leerzaam. En wat vond je het leukste hieraan? Hoe je kunt zien achter de schermen en dat je ook hier kan komen en om heel veel meer te leren. En zien we je de volgende keer nog een keer hier? Denk je? Misschien. Of misschien gaan we andere dingen doen. Weet je al misschien wat jij later wilt worden? Nog niet echt, maar iemand die heel veel van knutselen houdt. Dus ja, iemand die gaat knutselen met kinderen of met grote mensen. De inschrijvingen voor Majoretten en Twirlclub Infinity zijn van start. Majoretten en twirlen zijn een vorm van ritmische gymnastiek. We spreken met Chantal Kali. Vanaf maart zijn we begonnen op het schoolplein van de Pelikaan. Iedere zaterdagochtend om 10:00. De meiden doen mee van ongeveer in de leeftijd 4 tot en met 15 jaar. Ze zijn in 2 groepen verdeeld. De mini-twirls en de tiener-twirls. En bij Infinity doen we aan twirls, batontwirling met een majorettenstok. Infinity is een twirlclub. Het lijkt een beetje op ritmisch gymnastiek, op turnen, op dansen. En we gebruiken een stok. ja, we gebruiken een baton. Dit is een baton. Een baton bestaat uit een bal en een tip. Tip is het kleine punt, bal is het grote punt. Het belangrijkste is dat je tijdens het dansen de baton continu draaiende houdt. De baton mag niet op de grond vallen, dan is het een drop. Jongens mogen ook meedoen, absoluut. Maar uit mijn ervaring zie ik wel vaker dat meisjes toch meer geïnteresseerd zijn. Als klein meisje was ik 7 jaar en ik ging toen verhuizen. Tegenover mij zat een twirlclub. Ik zag daar elke dag de twirlclub voor mijn deur op het parkeerterrein zag ik ze twirlen. Dat vond ik leuk. Toen ben ik zelf thuis een stok gaan zoeken. Dat heb ik uit een oude kast gehaald en dan ben ik mee gaan twirlen. Ik ben de meiden na gaan doen wat ik dus dagelijks door het raam zag. Op een gegeven moment ging ik ook buiten twirlen, dus met mijn eigen verzonnen majorettenstok ging ik twirlen. Toen werd ik naar binnen gehaald door de twirlclub en die vroeg aan mij van, hey, zit je op majoretten of zit je op twirlen en waar heb je het geleerd? Ik zeg, nee, ik heb het geleerd doordat ik dat iedere dag uit mijn raam heb gezien bij jullie. En zodoende ben ik bij de twirlclub terechtgekomen. Daar heb ik een aantal jaren getwirld. In de puberteit kreeg ik andere interesses, ben ik heel veel gaan buikdansen. En ik woon nu sinds 5 jaar op Bonaire. En mijn dochtertje is 4 jaar. En toen dacht ik, voor mijn dochtertje van 4 is het heel erg leuk om te twirlen. Dus ben ik zelf een baton gaan bestellen en ben ik zelf ook weer gaan twirlen. Ik oefen nu zelf ook heel veel. En ben ik sinds maart begonnen ook andere meiden te trainen, elke zaterdagochtend. Ze kunnen mij bereiken via Facebook, heel simpel, Infinity Bonaire. Ze kunnen ook naar kledingzaak Bambino toe komen. Daar liggen invulformulieren, kunnen ze invullen voor een proefles. En anders mogen ze altijd langskomen op het schoolplein van de Pelikaan, elke zaterdagochtend om 10:00. De leeftijd is vanaf 4 jaar tot en met 15 jaar. In de vakantie is er geen les. We starten pas weer 24 augustus. Ja, het zal heel goed zijn om vast in te schrijven. Inschrijfkosten zijn $50. Daarvan wordt een baton gekocht. Dat duurt ongeveer 3 weken levertijd. Dus als je baton binnen hebt, kan je gelijk eind van de vakantie beginnen met les. Ik zou heel graag competities willen organiseren. Wedstrijden waarin meiden een eigen solo kunnen bedenken. Mogen ze tegen elkaar strijden.
Ze mogen eigenlijk gelijk beginnen. Als ze elke zaterdag komen, dan leren ze de basisbewegingen. Ze mogen zelf muziek uitkiezen. Ze mogen de baton ook mee naar huis nemen om een eigen solodansje te bedenken op eigen muziek. Elke zaterdag 1 uurtje trainen. En dan zoveel mogelijk thuis oefenen en trainen. Schrijf jezelf in bij Infinity. In de kinderkledingzaak Bambidino kun je een inschrijfformulier invullen. Die mag je daar ook inschrijven. En anders kan je kijken op Facebookpagina Infinity Bonaire. 12-jarige Quincy Dorf wist meteen dat het niet klopte toen hij voor een aardrijkskundeproefwerk moest leren dat in Zuid-Soedan negers wonen. Quincy is naar zijn moeder gegaan, want dat vond hij geen goed woord. De juf had niets gedaan, vertelt hij, toen de stof in de klas werd behandeld. Caribisch Netwerk vertelt meer. Mijn zoon was aan het leren en die liet mij dus de tekst in, waarin dus staat van in Noord-Soedan wonen Arabieren en in Zuid-Soedan wonen negers. Dus ik was zwaar geschokt. En wat zei je juffrouw toen je dat ging zeggen? Mijn juffrouw zei niks. Wat vind je er zelf van dat daar neger staat? Ja, dat kan niet. Het is een slecht woord en we zijn nu ook mensen. Over heel Afrika is een beetje een raar beeld van wat ik begrijp. Het lijkt wel lesmateriaal uit de jaren 30. Van in Afrika worden huizen gebouwd met natuurlijk materiaal, boomstammen en kokosbladeren. Alsof er helemaal geen enkele moderne ontwikkeling heeft plaatsgevonden. Het schoolhoofd heeft inmiddels een excuusbrief gestuurd naar de ouders. En daarin zegt ze dat het voor haar onmogelijk is om alle lesstof van alle vakken te controleren op inhoud. En ze vertrouwt hiervoor op de werkwijze van de leerkrachten. Maar volgens Gay Dorf zijn al ouders eerder geweest met hun klachten. Van andere ouders heb ik inderdaad gehoord, sowieso al 2 jaar geleden dat het aangegeven schijnt te zijn. En ook vorig jaar schijnt het al aangegeven te zijn. Alleen het hoofd zegt dus, zij is daar niet van op de hoogte. Dus er is niks veranderd? Dus er is niets veranderd. De school verwijst naar het schoolbestuur Dienst Publieke Scholen, die verantwoordelijk is voor het lesmateriaal voor alle openbare scholen. Maar deze heeft nog niet gereageerd. Wereldkampioenschappen stelen de show bij de ESPY's. Het nationale team van de Amerikaanse dames won de beste team award. En Alex Morgan nam de trofee mee voor de best vrouwelijke atleet. ABC News heeft het volgende. The ESPYs, a big night celebrating top athletes, including the new World Cup champs. They made it to LA last night in time to claim some of the biggest awards. TJ Holmes is here. Well, Robert, remember, they just won the World Cup on Sunday in France. And since then, they've had a ticker tape parade, gotten keys to the city, threw in a couple of pool parties, came to a GMA studio. All right? And they made it to LA. The yacht ride. Yes, it was a yacht ride. Thank you, George. And they made it to LA to pick up what I would call probably the no-brainer award last night. But there was plenty of other stuff last night that we didn't see coming. On one of the biggest nights in sports, 23 iconic women were the biggest stars. The women's national soccer team! The World Cup champions added 2 more awards to their list of accolades. Sorry, but this is probably the second best trophy we won this week. Here's to the next World Cup in another 4 years. Thank you. The night was about recognizing the sports world's best and brightest, like Drew Brees, who delivered what some are calling the most valuable husband moment. First and foremost, I'd like to thank my wife, Brittany Brees. I love you so much. I fall more in love with you each and every day. That led to a tricky situation for Dwayne Wade. Thank you to Drew Brees. Because of what you said to your wife on stage, my wife looked at me with a death stare and said, if I don't say something up here, the car ride home is going to be long. Game-changing newcomers graced the stage like Zion Williamson, winning Best College Athlete. Thank you. I love Duke. Wish I could have stayed his second year, but I had other things to do, so thank you. But on this night that was dedicated to incredible athletes, it was Coach Rob Mendez, born without arms and legs, that inspired us all. So for anyone out there not sure if they can do something, it could be in sports, it could be in your job, it can be in your life, whatever it is, I'm here to tell you that you can do it. You've got to be passionate, you've got to work at it, but it can happen. And I'm not done yet. U keek naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Charlotte van der Rino. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot de volgende keer.